Hoi, ik ben Peter Kerris. Ik hou me bezig met het versnellen van de woningbouw. En vandaag ben ik in Apeldoorn om te kijken hoe dat kan met tijdelijke woningen. Hey, goedemorgen. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. We hebben in ieder geval warm. Het is een concept, zeg maar, dat ze samen wonen met... Peter, vertel, waar staan we hier? Hier staan we in de rand van de wijk Zuidbroek. En om ons heen staan 10 kleine woningjes. En die staan hier voor 10 jaar. Waarom heb je gekozen voor tijdelijke woningen? Nou, deze woningen zijn van die mensen zelf, dus ze hebben de mogelijkheid om hem op te pakken en na die 10 jaar ergens anders neer te zetten. En wat wij in Apeldoorn heel erg belangrijk vinden, is dat we vooral ook kijken naar de kwaliteit van tijdelijke woningen. Bij flexwoningen hebben mensen toch een beetje het idee dat het gaat om containertjes. Dat willen we absoluut niet. Voor ons zijn tijdelijke woningen een goede oplossing voor de woningnood die er op dit moment is, voor doorstroming. En ook om dat snel te kunnen realiseren. Nou is dit één van jullie flexwoningprojecten, maar jullie doen ook meer projecten met flexwoningen. Ja, we hebben een aantal projecten in Apeldoorn en we zien ook dat dat kan met verschillende opdrachtgevers of verschillende vraagstellers. Kijk, we doen bijvoorbeeld met de woningcorporaties hebben we ingeschreven op woningen die door het Rijk beschikbaar gesteld worden. Daar krijgen we ongeveer 100 woningen. We hebben zelfs een commerciële partij, een ontwikkelaar gevonden die zegt ik bouw 500 tijdelijke woningen voor spoedzoekers specifiek en dat doe ik dan voor 20 jaar. Ook die hebben we gevonden en we hebben ook nog de mogelijkheid om gewoon zelf woningen neer te zetten als gemeente. En ook dat doen we. Dus er zijn voor ons verschillende mogelijkheden omdat we tijdelijke woningen echt als oplossing zien om de woningnood zeg maar op dit moment zo snel mogelijk aan te kunnen pakken. De laatste vraag, heb je nog tips voor ons als provincie of juist voor gemeenten die ook met flexwonen aan de slag willen? Nou, de grootste tip is eigenlijk naar de provincie toe. Kunnen jullie ons nog helpen om procedures te verkorten als dat nog enigszins lukt? Want dat zou echt heel fijn zijn. En aan de andere kant, de andere gemeenten wil ik zeggen, het is ook een kwestie van ervaren en doen. Maar vraag hulp van de Rijksoverheid en de provincie en dan samen kom je er wel uit. Dat is onze ervaring. Actie. Actie. Ik heb antwoord gekregen op mijn vraag. Binnenkort ga ik weer op pad. Heb je nou tips, vragen of opmerkingen? Laat het me weten. Samen zetten we onze schouders eronder voor betaalbaar wonen in Gelderland.